liedje maken is niet gek. Dus doe het gewoon wat ik nu zeg. Pak ik 6 een beetje letters, een appelmuts en zet les op 1 riem. Jo, die letters willen wutjes en die handbommen, dat werd een melodie. Het begint natuurlijk met een Johnny-liedje. Voor een liedje, een lijtje of een liedje. Want de kindje was gelopen is een taal. Dus maak een liedje voor het KVL. Jo, de kindje was gelopen is een taal. Maak een liedje voor het KVL. En hupsie strakke smuten met de factorletter X. En is de goede rijden dat ze oren wakker ligt. Dan zingt